groot, ziek gerealiseerd. En goedemorgen ook, de klasse van de basisschool. We gaan niet even op zwart, want dat is allemaal technisch. We moeten voor ons niet de je Francis, dus als er niks gebeurt, niet bang zijn. Francis, we hebben eigenlijk een programma samengesteld en dat gaan we samen met de school doen. Maar ik zie die gasten hier onder zitten gewoon om uit te sluiten. Is dat goed, Max? Ja, Tom. Het is sowieso allemaal een beetje gek gelopen weer dit jaar. Maar we zijn in ieder geval ontzettend blij dat we toch weer een beetje kennen. En dat we zeer zeker vandaag weer van start mogen komen. En enorm ziet dat we met de kinderen van Stijn mogen doen. Maar we gaan voor dit oplossen, want we moeten eigenlijk wel een beetje officieel beginnen. We moeten officieel beginnen, het seizoen is niet geopend en dat betekent eigenlijk dat we de steek officieel niet op mogen. Maar daar heb ik dat gevonden, want we hebben ons vriend van de Gouden gevraagd en die zegt, dat is geen enkel probleem, we slepen dat knop met naar binnen. En dan gaan we weer even hier onze prins de vuur houden, prins Mieke komt erbij, jong. En dan gaan we toch eigenlijk op een klein formaat, zeg maar, toch dat seizoen proberen te openen. En je ziet ze daar links staan, daar staan ze met z'n drieën, jammer gereed te vullen, het kanon is gelaaien. En we gaan dadelijk met z'n allen gewoon vertellen van 1 naar 11. En prins, die 11 is aan dichte beurt om op de knop te houden. Is dat goed? Ja? Ga je stil tellen? Ja? Dan gaan we dan, jongens. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dan kun je het doen, jongens, houd de wagen toe. En dat betekent dat Geer de steken weer mag opzetten. En dat wordt natuurlijk leuk. Ja. De steek maar op, jongens. Prins was de steek, dat zei hij even van mij, hè. Hij is nog het onwillig. Wat is dat van de komen? Dit ziet in ieder geval wel compleet uit, Ton. Chic om de jeugd hier te hebben, maar ook zeer zeker chic om onze grote prins hier te hebben. Ook Bjorn is aanwezig vandaag. Ja. En ik heb zelfs een paar dingen gezegd van eerder die zijn er ook zo steeds toch een beetje gecamoufleerd. En Patrick is erbij. Er zit natuurlijk wiegezag en Steenberg dit jaar niet altijd in vol te zien op straat. Maar dit is natuurlijk iets speciaals. En we gaan langzaam beginnen. Ja, inderdaad. We hebben een vol programma. En we gaan beginnen. En ja, we hebben het gedaan met die garde. Ik moet heel even spieken ook een beetje erin komen natuurlijk. Het is een live, je moet het in een foto. Ja, zeker. Ik zal daar even van. Op de eerste plaats, als het goed is, hebben we ook artiesten, Tom. En die artiesten, die hebben we op de scholen zitten. En die artiesten hebben we er ook heel veel uitgenodigd. En daarbij wil ik spreken of we onze eerste artiest al niet aanwezig hebben. Onze eerste artiest is er nog niet, dat heb ik nog niet gezien. Oké, nou ja, dat is altijd heel spannend in een live-uitzending als we er nu nog niet compleet hebben. Ja, zoals we al zagen, we doen dit door samen de livestream, de camera van een beetje inbouwen met de kinderen van de basisscholen. Dus basisschool kunnen zij van harte welkom dat we echt ook hier als live-uitzending mogen verwelkomen. De maaskijk natuurlijk niet te vergeten. Ook heel van harte welkom bij ons live-uitzending. Ziet dat we ook met jeugdtalig samen dit feestje mogen inleiden. En natuurlijk ook de triviant, die onder aan de stroom mogen we een beetje zeggen, want we zitten hier live in de house. Ook de triviant van harte welkom. En ja, we gaan beginnen zou ik zeggen. Op het moment dat de artiest van ons hier niet aanwezig is, dan gewoon van gewoon weer met ons programma. En dat betekent... We hebben echt tegen de regel van. We hebben natuurlijk nog toch een beetje een mystery guest hoor. Dat is tijd toch een beetje zich te versterken. Ja, precies. Zullen we dat gewoon nu doen? Ja. Ja, dat doen we gewoon nu. Want jongens en meisjes, we hebben een paar weken geleden gevraagd aan u, kunt je voor ons een potloodjes kopen, pen en papier pakken en een chique tekening gaan maken? Nou, ik kan het vertellen en ik kan het ook verklappen. We zijn zo enorm verrast geworden. We hebben heel veel tekeningen mogen ontvangen. En uit die tekeningen, daar heeft onze jeugdprins Mika en zijn adjudant en onze grote prins met zijn adjudant, die zijn vorige week zo niet aan de slag gegaan om te kijken, ja, dan moet een keuze gemaakt worden. En die keuze, Tom, die is gevallen. En ik wil daarvoor eigenlijk de prijswinnaar, of de winnaar van de poster, heel erg van de voren houden.
En dat is namelijk geworden Tom Hulst uit groep 7 van basisschool Kerensee. Kom er weer. Frank, misschien kan zich heel even zoomen op de tekeningen, want hij hier de groot is gemaakt. Hij is eigenlijk met de ganse vastgelopen te bekijken. Alle tekeningen die de kinderen geschilderd en getekend hebben, hangen hier aan de wand. En je kunt het zien, het zijn er heel veel. En jong, dit was de allerschikste tekening. En het zijn, dan moet ik zeggen, die zijn allemaal enorm, wordt heel erg moeilijk. Dus de politie heeft natuurlijk wel een hele zware taak gehad om dat uit te zoeken. En verder hebben we eigenlijk wel gemeend om dus er ook een extra procentje voor aan te geven. Dus Francis, als ik even naar hier komen met de spulletjes. Dus even Ja, geassisteerd. en mij moet staan, die moet vooral door een beetje goed beeld lopen met Geen probleem, geen probleem. Jong, ik kreeg een aantal cadeautjes. Wat heb je gedaan? In die witte envelop, daar zit een originele tekening in. Die moesten die bewaren. Tenminste, verkennen, als ik zeg, we mochten ze opplakken, plakken voor hem op de wand. Dan plakken we hem ertussen in. Maar dan mochten ze ook met loes. Maar wat wil ze zelf? Ik kwam mijn huis niet. Dat had je wel gedacht. Zo, Dus ik heb dat die gedaan, netjes, zo, ja. zo'n chique tekening moesten ze bewaren. Maar we hadden nog een cadeautje en dat steeds niet verlicht. Dan mochten ze het pakken. Ja, gewoon op de grond, die is toch al wat zo. Niks te bijzonder. Dat is goed, en ik gepakt. Draai hem even naar de camera toe, dan kunnen ze kijken wat het is. Dit is de ingeleesde versie in groot formaat van de tekening die Tom gemaakt heeft. Oh, ik weet dat ingepakt. En daarbij mogen we vertellen dat we ja, nog materiaal gebruikt zijn op deze poster, maar dat deze poster gratis af te halen vult voor iedereen die voor zijn hoed wil hangen met die zaak. En dat zou natuurlijk heel chic zijn dat Tom dat die de poster overal in iets neemt. Dat is af te halen bij Schitterend in het winkelcentrum. En die goos, en met die goos. En bij de Groos inderdaad. Dus schoon niet en gaat hem lekker hangen en hangen met die zaak voor de hoed. Tom, we willen dich nogmaals hartstikke bedanken. En Tom heeft tegen ons gezegd, jongens en meisjes op de basisschool, Francis, ik wil eigenlijk heel graag terug naar mijn school. Want ook Tom, daar zijn we dadelijk nog een keer terug. En je moet toch eens naar een optreden verzorgen. Ja. Oké, nogmaals, een hartstikke daarvoor een applaus voor onze koningin die de poster gemaakt heeft. Applaus voor Tom. Ik geef je de envelop. Lekker doen, ja? Dan zie ik nog in mijn ooghoekje dat nog wat voor de gaan kunt. Babbeleren gewoon voor mij doet het jongen, we willen de gewoon aan het babbeleren metgeven. Dankjewel, jong. En veel plezier. Dankjewel. Goed, we gaan weer met ons programma. De artiest is binnen, heb ik gezien. Ja, Heb ik gezien. ja. Het steekt op te blinken, Francis. Zullen we de vuur worden? Ja, heel graag. Ik wil maar aankondigen. Jongens en meisjes op de basisschool, de jeugd gaat hier van onze Snijderbuk. Pak ik bijeen, we gaan nog kijken naar ons eerste optreden. En dat is van een artieste uit Elsen. Die heeft dit jaar weer metgedaan aan het LVK. Voor inschrijving. Daar is ze gekomen tot de halve finale. Nee, heb ik het gehoord. Vorig jaar heeft ze zelfs de finale gehaald. Dus super chic dat nu in ons eigen dorp, ja, in ons eigen steentje, in ons Elsen, ook aan zijn LVK met heeft. Ik wil je graag aankondigen, Claire. Dankjewel. Ja, heet het? Ja, dat is het. Nou, dankjewel. Zo lief is inderdaad al straks. Ik stond dit jaar weer in de halve finale van het LVK. Daar ben ik super trots op. En zullen we maar gewoon dat liedje doen? Ik denk wel dat je het van kent, dus doe het maar fijn met. Zo zeg ik, stand op! Ik heb de laatste weken aan een mooi bijeenje gestaan. Vastelovend, kom en stel me aan. Vastelovend.
deze gekke nacht. En straks nu mikt ik met naar huis. Dan maken we weer een spring ontzettend genoeg. Dus heb ik de moed bij je geschaft. Was te loven, stel niet hard. Ik ben verliefd op mijn hartedief. Vertwijfeld schreef ik een liefdesbrief. Geachte vastelovend, nu moet het maar eens goed. Ik ben alleen vanavond, wilst u eens met mij goed? Vastelovend, stel mijn hart, want dit meisje, dat wacht met smart. Kom weer maken, ene start. Vastelovend, stel mijn hart. Ik heb zo lang gewacht op deze gekke nacht. En straks nu mikt ik met naar huis. Dan maken we weer een spring ontzettend genoeg. Dus heb ik de moed bij je geschaft. Vastelovend, stel mijn hart. Op een dag toen bracht hij mij verslagen. En goed beslagen zag er gans gewaar. Du hast mich letzt geschrieben, wat ik zwaar goed bevel. Nu zoekt ik een leven, der al van gisteren heeft. Op vastelovend, bedankt voor de les. Ik doe nou op een minuut dus de best. Dat klinkt mijn liedje van half overal. Voor een jong der mijn hart stellen zal. Vastelovend, stel mijn hart. Want dit meisje, dat wacht met smart. Kom weer maken, ene start. Vastelovend, stel mijn hart. Ik heb zo lang gewacht op deze gekke nacht. En straks nu mikt ik met naar huis. Dan maken we weer een spring ontzettend genoeg. Dus heb ik de moed bij je geschaft. Vastelovend, stel mijn hart. Dus heb ik de moed bij je geschaft. Vastelovend, stel mijn hart. Oeh, yeah. Ja, Claire, dankjewel. Dit was het eerste optreden, het eerste live optreden hier bij ons bij de Groos. Maar ik mocht dich vragen, ik weet dat ze veel druk vandaag, hè? Want gelukkig, ook ik ken weer een beetje overal gaan optreden. Heb ze nog één liedje voor ons en dan gaan we dan weer weer. Zeker heb ik dat. Oké, Claire, succes. Dank je. Ja, vorig jaar stonden we dus in die kwartfinale. Ja, toen moesten we het ook doen. Toen moesten we nog minder als met dit. Ik hou een laptop voor mij. Dus dit jaar is pas het eerste jaar dat ik echt het liedje live kan gaan zingen. Dat vind ik natuurlijk hartstikke chic. Dus te zeggen, draai allemaal in de slag. De rechterhand. Daar op de schouders bij de overbuurman. Ja, dan gaan we de Polonaise dansen, ja. Kiek en terug, kiek naar nog een jaar. Toen stel ik al alles klaar. Voor een supergoed idee. Dus we vliegen recht op zee. Daar klinkt feestmuziek goed in garage. Ieder avond aan een stuk. Lieve God, bespaar ons zijn blamage.
doet er nog een weg. Neem het schip nog een keer. Want we weten allemaal, echte maskers zouten vol. Women slagersvlag van alle kant, ligt me nog niet op een oor. Door het zweet van gekken langs de wijn, want die dromen onverschrokken door en door. Kijk naar buren, kersen zitten op je vriend. Kijk naar buren, blijf niet in je fantasie. Zet de allerlaatste rondje kleuren en de puntjes op de i. Kijk naar buren, breng de dag van Wasseloven, iedere avond kort erbij. Vul ze het van binnen kriebelen, als het wachten weer geeft. Zet de oren al te giebelen, wekken mooie jaren al te wiebelen. Kijk naar buren, kersen zitten op je vriend. Kijk naar buren, blijf in eigen fantasie. Zet de allerlaatste rondje kleuren en de puntjes op de i. Kijk naar buren, breng de nacht van Wasseloven, iedere avond overdovend, veelbelovend wordt erbij. Kersentiden elke vriend. Kijk naar voren, dat is natuurlijk heel belangrijk, hè Claire. Wat is we wel gehad belangrijk. hebben aan corona, dat hebben we van gehad. Kijk naar voren, we gaan er spas en plezier maken. Ik wil dich namens de Steinerbuik, namens de kinderen op de school, hartstikke bedanken dat ze bij ons bent geweest voor het optreden. Ik wens je nog heel veel succes deze dag. En we zullen het vast nog even tegenkomen. Dankjewel. Dankjewel. Fijne vastelavond allemaal. Dankjewel. En ja, we gaan natuurlijk weer met ons programma. En dat betekent dat we niet alleen optredens hier hebben, maar dat we ook optredens van de scholen ook krijgen. Als ik een beetje in het beeld kijk, dan zie ik al genoeg gewemel in de klasse. Dat is heel schick om te zien. Wat we natuurlijk niet moeten vergeten, hè? We hebben hier de Polonaise juist gezien. Maar zet vooral de Polonaise ook in de klas in. Hè? Want zo braaf hoeven we niet te blijven zitten vandaag. Ja? Het is carnaval. Dus sta op en maak spas en plezier. Goed, we gaan naar het volgende optreden toe. En dat is groep 8 van de Triviant. En die hebben zich ook bedacht en die sagten, nou Steinerbuik ook vrijwillig een optreden verzorgen. En daarvoor mogen we aankondigen. Groep 8 met de snollebolletjes en stoot op, want we gaan van links naar rechts. Ja zeker, stoot maar op en doe het maar met. Hartstikke leuk. Muziek zijn. Ja? Oké, welkom. Live vanuit het kloppend hart van de Triviant wil ik u vandaag de aftrap geven met niemand minder dan groep 8 dat we gaan optreden. Geneet, dans met, daar zet vooral ook beelden aan, dat hebben we allemaal zin. Die is voor u groep 8. Muziek. Jongens, wat betekent dit is een carnaval. Gewoon naar de carnaval jou aan doen. Oké, dit is wel leuk. Ja, dat heeft ik toch wel even zin in. Wat wij doen? Ja. We zijn ook van een mond uit daar. Ja. Wow, eindelijk is dat gewoon.
Klappen met die handjes. Oh, dat wordt weer een zooi. Even opletten nou. Welkom in de feesttent, doe maar lekker af. Het is jammer van de zolder, maar het dak dat gaat eraf. Hakken, beuken, springen, de hut gaat uit zijn bol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold. Naar links. Naar rechts. Nog een keer. Naar links. Naar rechts. Doen we nog een rondje? Gezellig. Blijf de glazen vullen met nog meer alcohol. We zijn niet meer te houden, gooi de bankjes enkel vol. Zitten hangen liggen, zo zijn we niet getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Wat zei je? Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Ja. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Naar links! Oh ja, naar rechts! Londentje, dat gaat er goed op. Naar links! En nog een keer naar rechts! Oh, ja! Ik word helemaal koekoek! Feest! Zing! Oh, het kan ook nog wel een tandje sneller, of niet? Zingen, springen, ja, daar gaat ie! Welkom in de feesttent, doe maar lekker af. Het is jammer van de zolder, maar het dak dat gaat eraf. Hakken, beuken, springen, de hut gaat uit zijn bol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold. Blijf de glazen vullen met nog meer alcohol. We zijn niet meer te houden, gooi de bankjes enkel vol. Zitten hangen liggen, zo zijn we niet getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verrold. Is er hier een defibrillator of niet? Want godmannetje. Ja, chic. Ik vind eigenlijk ook wel zin van zo over en weer live. Hè. En zijn de scholen of zijn de klassen op hun scholen aan staan VRI. Maar ik vind dat we met z'n allen wel een daarvan een applaus mogen geven voor de kinderen van groep 8 van de Triviaan. Dankjewel jongens. Ja, jeugdraad, verblijven gewoon staan, want we gaan natuurlijk naar het volgende optreden. En we gaan contact leggen met de groep 3-4 van Kerenzijde, basisschool Kerenzijde. Dat is de school hoe onze winnaar van de poster op zit. Tom is wel lekker onderweg om terug te gaan naar zijn school. Maar we gaan contact leggen met groepje 3-4, want we zorgen dus, en we hebben het hier ook al met gemaakt, dat naar links en naar rechts gegangen wordt. Maar natuurlijk, dat kind nog heller, dat kind nog beter. Dus jongens en meisjes, op de scholen, staat op. Maar natuurlijk niet alleen de kinderen van, op de school, want ja, jammer, er zijn ook nog kinderen krank. Maar we hebben in ieder geval gezorgd dat ook die kinderen van Toezoet kunnen metkijken. Ook de kinderen van de Triviant, groepje 1, 2 die toes zijn, ook die hoop ik tot een volle ornaat. Toes metkijken en metgenieten. Doe het met, stang op van de stoel, stang op van de bank. Bij deze kondig ik aan groep 3-4 van basisschool Kerenzijde met weer van gewoon van links naar... Sensation Wildland Anthem. Maar dan net even anders. Los met de sneeuwbolletjes. Klappen met die handjes. Oh, dat wordt weer een zooi. Even opletten nou. Welkom in de feesttent. Doe maar lekker af. Het is jammer van de zolder, maar het dak dat gaat eraf. Hakken, beuken, springen. De hut gaat uit zijn bol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gerold. Allemaal van links naar rechts,
gezellig. Blijf de glazen vullen met nog meer alcohol. We zijn niet meer te houden, gooi de vrouwtjes enkel vol. Zitten hangen liggen, zo zijn we niet getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Wat zei je? Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Ja. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt verbouwd. Naar links! Oh ja, naar rechts! Londentje, dat gaat er goed op. Naar links! En nog een keer naar rechts! Oh, ja! Ik word helemaal koekoek! Feest! Zing! Oh, het kan ook nog wel een tandje sneller, of niet? Zingen, springen, ja, daar gaat ie! Welkom in de feesttent, doe maar lekker af. Het is jammer van de zolder, maar de bak daar gaat eraf. Hakken, beuken, springen, de hut gaat uit zijn vol. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gevuld. Blijf de glazen vullen met nog meer alcohol. We zijn niet meer te houden, gooi de bankjes enkel vol. Zitten hangen liggen, zo zijn we niet getrouwd. Allemaal van links naar rechts, de tent die wordt gevuld. Is er hier een defibrillator of niet? Want godmannetje. Dankjewel jongens en meisjes van KNC. Het wordt weer van links naar rechts. Ook een zuurgraad die heeft er actief met gedaan. Dankjewel. En we hopen misschien elkaar nog wel ergens hier met die dag elkaar tegen te komen. Zo wie het gaat in een live optreden, niks gaat vloeiend, niks gaat normaal. Ook nu vandaag niet. Want we zouden heel graag contact willen leggen met de volgende show. En ik ga heel even een beetje in de neus kijken of het inmiddels mogelijk is. Want we zijn aan het zoeken naar de livestream met de Maaskei van groep 8. En als we die niet in beeld krijgen, dan wordt het voor ons een beetje lastig om het contact live uit te zenden. Ik zie een vingercatalogus komen, zussen, zo wie dat gaat live, alles komt goed, ook met de vastelavond. Ik wil heel even aan de jeugdraad vragen om weer achter de tafel plaats te nemen. En dan gaan we weer kijken naar het volgende optreden, jongens en meisjes. En dat is groep 8 van de Maaskei. Ook die hebben al gestudeerd om aan een optreden met te doen vandaag. Daarvoor wil ik het vragen. Ook vanuit de scholen, ook vanuit ons, ook vanuit hier. En daarvoor een applaus voor de Maaskei met hun vastelavondsmix. Hey jongens, zing je dat liedje nog eens? Klaar über Straat, kloog het naar de lucht. De zon steht aan de hemel, ich bin ganz verkocht. Ein vliegende Vogel voorbij, wing ich im Kojen daar. Ja, dan bin ich content mit die super schönen Haar. En ich vlieg, vlieg, vlieg wie een Vogel, bin so sterk, sterk, sterk wie een Tiger en so goed, goed, goed wie een Giraffe, ja so goed. Oh, ja, daar richten weer de kurk uit die fles. Hollandaise op de beat van een orkest. En de frietwagen maakt van alles klaar. Het beurt is mijn voeten en mijn gekke reden, ja. Ik zie ze links, ik zie ze rechts, ik zie ze rechts. De ene heeft een bochel en de andere die loopt recht. Ik zie ze links, ik zie ze rechts, ik zie ze rechts. Ik kies er geen genoeg van, ik ben knapsgek. Van Fruikes. Fruikes. Stop. En door. Fruikes. Stop. Kom, schonkel en richtig, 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 richtig.
legaal, wanneer ik zit. Wandel of jong, krank of gezond, alles steekt met. Kom zonkelen, richtig met ons net. Het regent, het hagelt en de chauffeur ziet niks. Paraplu weg, nog de jupe weg, stikt die handen de lucht. En routewisser, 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 doe de routewisser, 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 doe de routewisser. De Ferrari in de truck, in de Mini, de Bugatti, de Ferrari in de truck. Dankjewel, groep 8 van de Maaskering. Wat chic, het beeld wordt in ieder geval goed gevuld door bij u. Ik hoop dat je nog veel spas en plezier hebt. Wat veel ook getracht hebben te doen dit jaar. Want ja, helaas, carnaval is toch niet anders als wat voor ons bedacht hadden. Maar gelukkig op het laatste moment hebben we veel gedacht, we gaan er toch nog het chics van maken. We hebben ook gezorgd dat de scholen van Oetensteinerbuk allemaal dit jaar een tuutje chips kregen en wat lekkers te drinken. En natuurlijk niet alleen op de scholen, maar we zorgen ook dat ons jeugdraad hier daarvan voorzien wordt. We hopen op de school dat je er allemaal lekker van zult genieten. Maar natuurlijk, de allergrootste wens is natuurlijk dat we volgend jaar zullen terug zijn in de optochten van Steen. En dan zeker ook de kinderoptocht. Want daar zijn de scholen altijd heel schoon vertegenwoordigd. Dus we hopen zeker volgend jaar dat we met z'n allen dan weer op de straat kunnen staan en de carnaval kunnen vieren zoals we dat immer gewend zijn. We gaan weer. Maar zoals je al eerder zag, live is live. Onze artiest, wat we eigenlijk nu van iemand zouden inzetten, dat is er nog niet. Maar we zijn altijd heel creatief bij de Steinerbuk en ook op de scholen, dat weet ik, die ervaring hebben we ook een klein beetje. We gaan gewoon hier heel even een liedje inzetten. En we hebben niet alleen de jeugdprins vandaag hier, maar we hebben ook de grote prins daar. En de grote prins, daar willen we ook een beetje in actie zijn. We zetten heel even een liedje in, en dat zijn de winnaars, als ik het goed heb, dit jaar van het LVK. Ik nodig nogmaals Toby, ook de scholen uit. Pak ik bij de arm en schoen met, zet de Polonaise in. En ik nodig nogmaals. Niemand kost mij ooit zeggen dat de wereld even stil zou staan. Niemand die mij uit kost leggen dat het
leven even dicht zuigen. Maar in ons hart zal een ding open. Zo blijft de vaste loven bestaan. Vanavond gaat alles open. Vanavond zien wij niet te stoppen. Vanavond gewoon wij niks laten. Vaste loven, nooit meer gesloten. Wij nou beleven, het maakt niet uit hoe klein het ook is. Alles wat dit ons kan geven, het brengt ons wat wij hebben gemist. Want in ons hart zal een ding opleggen. Zo blijft de vaste loven bestaan. Vanavond gaat alles open. Vanavond zien wij niet te stoppen. Vanavond gaan wij niks laten. Vaste loven, nooit meer gesloten. Al was de sleutel even kwijt, nou is het toch zo wie. Er is nog niks verloren, geef liever mede woorden. Maak ons vaste loven open. Vanavond gaat alles open, maar niet alleen vanavond. Gelukkig onze carnaval is weer open. Ja, onze jeugdraad neemt er plaats op een plekje. Dankjewel Bjorn dat ze de zwingel er even heeft metgedaan. Ik wil heel even naar onze technische kijken en vragen of eventueel de volgende klas, de volgende school, live gezet kan worden met hun optreden. En zoals ik al een aantal keer heb gezegd, live is live. Onze artiest, wat hier ze optreden, is juist binnengekomen vanuit de meer even allemaal. Dus ik wil eigenlijk kijken of de Triviant groep 5 live in het uitzending gezet kan worden om hun optreden te verzorgen. Ik zie geen vingertje in de lucht, dat betekent dat we ze nog niet live kunnen zetten. Maar zo wie live gaat, ik wil daarbij dan toch gaan uitnodigen onze artiest die we van Oetegroos zouden laten gaan optreden. En dat is niemand minder als Jerome Gelissen, die ook hier voor ons vanavond, of vanmorgen moet ik zeggen, nou gaan we het voor nog morgen, ja af en toe weet ik het ook niet meer. Maar in ieder geval hier vanmorgen voor ons een live optreden kunt verzorgen. Jerome, welkom. Geef gas. Zo, goedemorgen samen. Beste leuk hoor in de huis. Geweldig dat je mij zingen op de livestream met de stand-up bed voor de scholen.
En je weet, als ik ga beginnen, dan gaan we voor een feestje bouwen met de enige echte loco. Laat me komen. Loco, tijd voor de volgende Polonaise. Ik ga een feestje bouwen. Is everybody happy? Ik ga een feestje bouwen. Ik ga de tegenman. Met mannen en met vrouwen. La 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 la, la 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 la. Ik ga een feestje bouwen. Ik ga de tegenman. Met mannen en met vrouwen. What's the odds? Wie's de opis? Ik bouw weer een feest, dat gewoon die geest. Ik voel mich meer blij, dus hör ik op steen, dus kom dan maar bij. Ik ga een feestje bouwen, ik ga de tegenman, met mannen en met vrouwen. Met
Wat er op is, wie's er op is. Ik bouw weer een feest, dat gewoon die geest. Ik voel mich weer blij, dus heb ik opzij. Dus kom dan maar bij. Ik ben blij, dus heb ik opzij, dus kom dan maar bij. Is everybody happy? Ik ga de feestje bouwen, ik ga er tegenaan, met mannen en met vrouwen. La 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 la, la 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 la. Ik ga de feestje bouwen, ik ga er tegenaan, met mannen en met vrouwen. La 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 la, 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 la la. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. Yeah! Zo, wie had dat gedacht 2 weken geleden, dat voor een echt vast verloren kost te vieren. En gelukkig is het ervan gekomen. We maken dus niet zo druk voor een lekker feesten. En u maakt zich niet zo druk in het leven. Of we nu even nog gaan vertellen? Nee, meestal lopen ook een grote stemming door goed, en dat is ook hartstikke blij en gemeenschap. Ik zou zeggen, zet nog een liedje in, want daarna hebben de kinderen van de scholen ook nog een optreden. Maar zet hem erin, want we vinden het hartstikke gezellig. Ja, dankjewel. Laat maar komen. Maak dich niet zo druk in het leven, want er is maar één keer. En het gaat zo gauw, het doet maar even, dat ze heel of eertje niet te kind. Maak dich niet zo druk in het leven, want er is maar één keer. Maak dich niet zo druk, geniet van die geluk, en best u toch een zins en durf te leven. Het kan wel eens gebeuren en dan gaat het dich niet goed. Je staat toch niet bedrukt, want dat zit niet in die bloed. Maar vriendschap in het leven doet niks met zo'n Franse slag. En zingt erom, geniet van iedere dag. Maak dich niet zo druk in het leven, want er is maar één keer. En het gaat zo gauw, het doet maar even, dat ze heel of eertje niet te kind. Maak dich niet zo druk in het leven, want er is maar één keer. Maak dich niet zo druk, geniet van die geluk, en best u toch een zins en durf te leven. Al zit ze ook te piekeren, dat weet toch geen zin. Kom lachend in het leven en denk maar ik hou pijn. Bekijk het niet zo slecht, mens, en geniet van die geluk. En maak zich in het leven niet zo druk. Maak dich niet zo druk in het leven, want er is maar één keer. En het gaat zo gauw, het doet maar even, dat ze heel of eertje niet te kind. Maak dich niet zo druk in het leven, want er is maar één keer. Maak dich niet zo druk, geniet van die geluk, en best u toch een zins en durf te leven. Maak dich niet zo druk in het leven, want er is maar één keer. En het gaat zo gauw, het doet maar even, dat ze heel of eertje niet te kind. Maak dich niet zo druk in het leven,
dat is wel heel belangrijk, hè. Want als veel ons zo druk maken, dan heb je van hun tegenstander, of niet? Dat is zo lang gebeurd. Dat dacht ik. Mr. Loco, Jerome, dankjewel voor het optreden dat je hier bij ons gegeven hebt vandaag. En ik denk dat we vanuit de scholen, voor waren het niet, maar voor zijn ze wel bewegen. Ook dat we een daverend applaus mogen geven. Veel succes met deze dag. Dankjewel. En tot de volgende keer. Dat zien ze steeds. Ja, jongens en meisjes, op de scholen, toes, hier in onze zaal. We gaan langzaam naar een einde toe, want we hadden afgesproken dat we ongeveer een uurtje samen met u carnaval zouden vieren. Ik wil daarom kijken weer naar onze technici of we inmiddels contact kunnen maken met groep 5 van de Triviant. Want ook groep 5 heeft een optreden voor ons verzorgd, wat ze heel graag willen laten kijken. Ik zie de doen omhoog. Daarom, jongens en meisjes, op de scholen, zet u paraat, want hier komt groep 5 van de Triviant met... Je zit weer met een mogelijke derde geluid als morgen die groep A. Hier is keurig groep 5 van IKC de Triviant. Tripping off me before I even knew her name. La la la, you felt like ooh la la la, yeah, no. Sapphire and moonlight, we danced for hours in the same tequila sunrise. Her body fit right in my hands, la la la. Oké, en hier komt de hoek met een liedje. Groep 5 van de Triviant. Ook dat wordt kort en krachtig. Ik hoop dat je daar bij jeugd nog veel spaas en plezier gaat maken de komende paar uurtjes. Maar ja, dat twijfel ik eigenlijk niet aan. Dankjewel dat ook Riva en als ik het goed heb gezien, gewoon heel even vragen. Waar waren de andere jullie? Fie, ja klopt, ja. Ik heb ook nog mensen hier zitten die kunnen me helpen. Fie, dankjewel dat jij ook de moeite gedaan hebt om een optreden te verzorgen. En ik heb me laten influisteren dat de Triviant wat meerdere optredens nog heeft. Maar die gaan straks lekker op de school weer. En gaan elkaar daar nog wat gezelligheid geven. We hebben in het begin van ons livestream hebben we hier Tom gehad. Tom die de poster heeft gemaakt en dat je overigens kent ophalen, beschitterend, dat je kent komen halen hier bij de Groos. Je kent de tekeningen nog eens showen die de kinderen gemaakt hebben. Maar voordat we weer aan ons einde gaan komen, gaan we nog contact leggen met Keren Zijde. Want Keren Zijde van groep 7, ook die hebben een optreden verzorgd wat ze graag met ons willen delen, wat ze graag willen laten zien. Daarvoor een daverend applaus voor groep 7 met schuif, trek en klap. En nu krijg ik weer in een eigen shirt. We gaan nog proberen of we ze toch nog te pakken krijgen. Het zou nog wel heel erg chic zijn. En jawel hoor, het dunkigheid een beetje van links naar rechts. We gaan proberen om het contact te leggen. Hier komen ze, groep 7 van Kerenzijde, schuif, trek, blaas en klap.
begint op te lieken. Hey, gluur bij de puur en laat hem zien en me zuur. Is dit een triometrie of eens uit de harmonie? De stemming wordt vies, maar dit is toch geen blues. Dus zet de stemming in G en bloos me genoeg nog shoot. Trek, bloos, klap, shoot. Trek, bloos en klap. Shoot, trek, bloos, klap. Shoot, trek, bloos en klap. Hoog van de toren geblazen vuurijn. U werd gekozen door 9 kassenjetsers. Want die Spaanse zijn schwesters. Dit arrangement kan mij echt goed bekoren. Maar is anders bespeeld door 3 flinke tenoren. Trek, bloos, klap. Shoot, trek, bloos en klap. Shoot, trek, bloos, klap. Shoot, trek, bloos en klap. Shoot, trek, bloos, klap. Shoot, trek, bloos en klap. Shoot, trek, bloos, klap. Uitgeschoven, 3 getrokken, weggeblazen, klappen dicht. Veel hopen op de basisscholen, ook toes, dat je genoten hebt van een uurtje carnaval, van een uurtje spas en plezier. En ja, Tom, we zijn langzaamaan aan het einde gekomen. Aan het einde van vandaag, maar niet van de vastelovend. Het is natuurlijk waar zoals vandaag even normaal onze kinderdag. Ja, daar gingen we de scholen langs met die jeugd allemaal. Maar vandaag was ook de dag van onze receptie. En onze receptie zou vandaag in het teken staan van het jubilarissen. En er is één bij, ik weet het, allemaal die protocollen en die medailles en zo allemaal, dat heb ik wel allemaal netjes doorgeschoven naar vorig jaar, of naar volgend jaar moet ik zeggen. Want volgend jaar een aantal jubilarissen. We hebben vandaag immers bio's, en dan wil ik toch even Thij en Annie naar voren horen. En ik weet dat hij vindt het absoluut niet leuk. Hij heeft hier in het bloed hekel aan, dat weet ik ook. Prins, kom ook even erbij, jong. Want we hebben immers in de club. En er is al bij onze vereniging vanaf het begin van de jaren 70, Francis. En hij heeft het roodspak al aan van 19, ik geloof 88 of 89. Dus dat betekent eigenlijk voor mij, je staat er in het pakje hier nu 3 keer 11 jaar. Dat is heel goed. Proficiat, Annie. Kijk, ik kon dus niet op woord schrijven, want ik heb ze in het bloed hekel aan, dus ik kon het niet doen. Maar we willen vandaag toch niet helemaal ongezien voorbij laten gaan. En ik wil eigenlijk aan de prins vragen, wil zo Annie een bloemke aanbieden voor 3 keer 11 jaar hummekjes strieken? Ja, en zorgen dat er altijd zo netjes op staat als we weer hier nergens zitten. Proficiat, applaus. Jongens, 3 keer 11 jaar, dat pak aan. En eigenlijk 4 keer 11 jaar met 11 jaar op het wereldcomité gezeten. Ik hoor het niet zomaar op binnen te gaan. Ik wens je natuurlijk een hele zieke vastelovend, Francis. We gaan eens wassen, zeker hier of daar tegenkomen. Postcoach gaan niet in het pak zijn, maar we zullen er absoluut zijn. Undercover tijd. We gaan eens hier nog gaan drinken, jong. En ook die mannen van de rood. Maak je geen zorg, die zijn overal in Stijn, in de straten en in de cafés te zien. Ik wens je een zieke vrienden toe. Francis, dankjewel voor die prachtige presentatie. Jeroen, Claire en alle bedrijven die ons geholpen hebben. Ik moet zeggen, ICRU, Licht en Geluid, jongens, je hebt het goed voor elkaar.
De scholen, de basisscholen, zelfs de juffrouwen die het doen op de telefoon houden, zodat we geen geluid houden. Ook hier bedankt. En ook de ouders van de jeugdgenoot. Dankjewel en tot eind van de dag. Vast samen.